Vrijwilligers van Elkenie en Grien gaan bij de Huzendel in Noord-Est-Friesland en Dantumeriel. Ze zorgen ervoor dat je thuis warm op een bank zitten kunnen, maar wat minder zorgen over de gasprijs. Dan op paard maar de warmtecamera om te zien van we hebben de warmtelekken bij de mensen thuis. Zodat ze de eerste zien kennen van wat kunnen we erom doen om energie te besparen. De jongens krijgen al de foto's krijgen thuis, meestal ongeveer 20 tot 24 foto's thuis. En dan kunnen ze zien van wat voor maatregelen kunnen ze nemen. Als je opjoen hebt bij Elkenie en Grien, maakt de kachel van de afspraak op 18 graden staan. Al graag had on dat fysiek voldienen, zodat warmtekamerman De Jong op onderzoek in. Want de energiekosten bij Joerdan nogal aardig heeg. En als je die naar beneden krijgt, en op deze manier is dat altijd mooi meenam. Ik heb vaak voor van is het dus enkel glas of dubbelglas. Dus men heeft hier dus heb een dubbelglas. Hier heb ik dubbelglas. Maar dit is dan weer enkel glas. En dat doen ze vaak lietse ruiten. Enkel glas. En dat zie je er heel sterk weer waarom. Als je dus een foto ervan neemt. Met de warmtecamera kan er bepaald worden wat er nodig is om een extra isolatie. Maar bij welke kleur is de isolatie nou net al te best? We dus eventueel zeggen van waar toch komt het doordat je een verschil hebt in de kleur. En de kleur wordt dus vergeleken met een staafje dat aan de linkerkant zit en een plak waarin dus de fotonaam is. En dan zie je dus het raam, dat is dus wat dat betreft geel, hieromheen is blauw, blauw is goed, geel, dan heb je alles warmteverlies. En het beste is isoleren, isoleren en nog eens isoleren. Als je dat goed doet, dan heb je al heel wat woon bij je thuis.